Een hele goede morgen iedereen, welkom bij deze nieuwe video. Het is vandaag frisser. Het is echt herfst aan het worden. Dus we gaan een etensoep maken, dus ik ga jullie meenemen naar de winkel wat ik allemaal nodig heb. Een hele goede morgen iedereen, welkom bij deze nieuwe video. Het is vandaag frisser. Het is echt herfst aan het worden, dus we gaan een etensoep maken, dus ik ga jullie meenemen naar de winkel wat ik allemaal nodig heb. Ga maar. Eerst even naar de Aldi rijden. En de Aldi, maar dan zie je ook gaan lopen. Maar ik kom er zoiets van gewoon langs, ik ga het chill doen. Ik ga eventjes gewoon naar de Aldi rijden. Dan ben ik veel sneller thuis en dan kan ik veel sneller met de soep beginnen. En het voelt wel altijd fijner. Het is best wel frisjes, het is denk ik rond de 10 graden. 12 graden misschien hoger, het 14. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga kijken op kort graden het is. Dus 12 graden. Dus dat is echt wel een kleine hoeveelheid fris. Dus 47, 10 graden zelfs. 10 graden boven nul. Ik ben echt dus benieuwd hoeveel graden het kan gaan worden. Het zal het niet warmer worden dan 15 graden, denk ik. Op dit moment. Ik heb een dikke jas aan, het is lekker warm. Ik heb het dus ook niet koud. Ik ga even mijn ding wat naar beneden, zodat jullie mijn gezicht kunnen zien. Zo. Morgen! Karretje. Heb je weer toch niet in te vallen? Nog een keer zijn, maar ik ga van deze leven. Ik wil echt serieus alles af. En we komen hier niet voor de lekkere dingen. We komen hier voor de zijn dingen. Zoals een roodbos. Zo. Hoe gaat het nu nou uit? Hoe gaat Een wandelapje kan er ook voor de groep. Wandelapje en ritlappen. We hebben ook al een roodbosje gehad. Wat is dat hier? Kan er ook wel. Ik heb het zo. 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 Ik heb het zo.
Dit hebben we kipkorren of ribkorren bananen. Hamlappen. Voor de spekjes, voor de soep. Bouillon. Rookworst, dit hebben we dan. Ga je het karretje op een mandje hierin zetten. Mandjes leeg. Dit heb ik allemaal gevolgd. Dus en deze ga ik even geven, want deze vond ik in het rek, die is opengemaakt door iemand anders, en dat vind ik gewoon niet netjes. Dus dan ga ik dat even geven aan de meneer van de hier. Hij komt er nu aan. Hoi! Deze vond ik bij de bouillonrek en die was al open. Oh, ja, die ga ik maar even wegdoen. Dus ja, vandaar dat ik hem even aangeef. Er zijn een aantal uit ook. Ja, ik zie het. Daarom heb ik ook zoiets van, ik ga het gewoon, ja. Ik ben altijd wel eerlijk persoon en hier kennen ze hem ook als YouTuber. Dus ik kom hier vaker vloggen. Hè? Ja, ik mag. Ik heb de afspraken ermee gemaakt, dus Vonden jullie dit nou een leuke video? Doe dan even een duim omhoog. Vind je abonneren op ons YouTube kanaal. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Hoi.